vond het wel een noffelijke dag met de zinnen erbij. Maar de wien maakt het wel koud en kouder en die wien zou ik staan gewoon sterker worden. Wetterkoud, zeg maar. Joen en vannacht meer en meer bewolking en dan rekt het hier en daar bewolkt. En dan hebben we letter vannacht rein en lichte rein. Temperaturen vannacht, ik denk zomaar bij de 5, 6 graden in het oosten, zo'n 8 graden op de oren plakken en misschien op de eilanden nog wel een graadje hegerik. En de wind uit het zuidoosten naar het eerste mei en die is matig, kust- en watergebied, krachtig, krijgt 4 van 6. Ja, mooi. We beginnen maar rein en letter komt de zinnen erbij. Temperaturen moeten zomaar bij de 12 of 11 graden heen. En de wind die draait letter naar het westen en het zuidwesten zal krachtig wezen in het kust- en watergebied, krijgt 4 van 6. Maar dat zou ik zomaar bij vlagen de zon opleveren kunnen. In de joentijd is het nog droog, in de nacht komen de buien al dichterbij en dan zeggen we vooruit naar sneeuw. Maar eerst een aantal buien, komst op tonger, maar letterlijk bij de zinnen en het meest droege waar. Op sneeuw, ik uit een droog rein of lichte rein, meest bewolkt, op manje werden een aantal buien, maar de zinnen er even bij. En al deze dagen komen we uit zomaar bij de 11 of de 12 graden heen. En nog eens een keer zijn, dat is te koud voor de tijd van het hier. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.